De gast van het theaterstuk Foekje is druk aan het oefenen. Maar Sahut als hutrinster Foekje Dillema zullen de haatrolspelers neerrinnen. Midden op de atletiekbaan in Ljouwert waard Tiesje te midden de voorstelling oer het leven van Foekje Dillema uit Boeren presenteren. Kees Roorda, de schrijver van dit stuk, die kwam met het idee om Foekje tot theatervoorstelling te maken. En ikzelf en Triater hebben daar onmiddellijk ja op gezegd, omdat wij enthousiast waren. We voelden gewoon van, dit is een rijkdom aan onderwerpen die aan dit levensverhaal vastzitten. Je zult wel gek zijn om dit niet te brengen nu. Maar doe gebeurde het. Foekje krijgt het stokje. En ze stwarmt als een houtene klaas door de baan, als zie het in haar nij. Maar van die grutte, wilde stap. Eigenlijk is de boodschap vooral dat zij in haar leven eigenlijk in de bloei geknakt werd. En niet verder mocht, omdat men zei dat ze geen vrouw zou zijn. En desalniettemin heeft zij toch een bestemming gevonden in haar leven. Ze is gewoon in het dorp gebleven waar ze geboren was. En is daar gymnastiekles gaan geven aan kinderen, generaties lang. Dillema mocht dus net meer meedwaan om wedstrijden. Doch is ze een bekende naam in de hut in Wrot. Ze wordt ze in het dorp Boerum eren met een standbeeld. En in columns stiet ze grut met een morrenschildering op de stien van Mekkema staten. Ze wordt dan ook wel verlieken met een van de grutsten. Zowel Sifan als Foekje komen uit een milieu waarbij het net vanzelfsprekend is dat stapsporter rust. Het gaat om kansen krijgen. Dan is een heel mooi parallel natuurlijk. Foekje, wie zeer talentvol, het nooit ondersteuning kregen die ze nodig hier om verder te komen. En ja, Sifan, die het jaren zichzelf wezen kan, het ondersteuning kregen eerst jaren. En letter natuurlijk met alle oren, trainers, begeleiding die ze had. En dat het makken dat zij het wel redden had en Foekje net. Er is al een podcast over het leven van Foekje lanceren. Op 11 april gaat de voorstelling in première. Dit Bart in Ljouwert. De stad dat Foekje haar carrière begon. Ik kijk er enorm naar uit, maar we zitten er nog middenin, dus het is ook spannend. Hè? Ik doe nu eigenlijk een belofte. En die belofte moet ik wel gestand doen. Dus ik moet het allemaal nog gaan waarmaken. Maar we zijn al lekker aan het repeteren. We waren hier vandaag op de renbaan. En dan zie je dat deze 5 acteurs er ook fit bij staan. En dat we nog niet helemaal klaar voor zijn, maar heel mooi onderweg zijn met elkaar. Door dit soort thema's, mensen willen uitsluiten, dat doet natuurlijk een heel soort met mensen, gewoon mentaal. Dat is toch net wezen meest. Dus ik denk dat het heel belangrijk is dat dit onderwerp ter sprake komt. De zegen op het veld en op de baan.